Aan de minister van Volksgezondheid, minister Ramadien, werd gevraagd als vaccins tegen COVID daadwerkelijk bijwerkingen met zich meebrengen. Kijk, wij hebben een commissie, dat heet de NITAG. De NITAG is de Nationale Immunisatie Technische Adviesgroep. Dus zo is het NITAG. Waarbij de NITAG bestaat uit infectiologen, immunologen, internisten en alle soorten deskundigen die, waar het ministerie een beroep op doet als er sprake is over bijvoorbeeld immunisatievraagstukken. Zij het nou de werking of de bijwerking, want de mensen focussen op die bijwerking. Maar ook paracetamol heeft bijwerkingen. Paracetamol heeft leververgiftiging bijvoorbeeld. Als u meer dan 12 tabletjes paracetamol in een dag inneemt, moet u rekening houden dat uw lever aan het vergiftigen bent. Maar we praten nu over de werking. De werking is een middel ga je gebruiken als er een indicatie is, als er een bepaald doel wordt nagestreefd, met de risico's dat er een bijwerking kan zijn. We gaan hier niet stellen dat je enkel middel of het vaccin geen bijwerkingen zal hebben. Elk middel zal bijwerkingen hebben. Maar we kijken naar die meerwaarde van het middel. De werking is belangrijker dan de bijwerking als het nodig is. Toch? Als u een infectie hebt en u moet een antibioticum krijgen, maar u bent bang voor een bijwerking, dan kan ik u zeggen, oké, dan hoeft u het niet te gebruiken, maar de kans dat u dan een bloedvergiftiging krijgt en doodgaat is veel groter dan de kans dat u de bijwerking krijgt. Dus het is wikken en wegen binnen de geneeskunde, wat je wel en niet doet. Dus wanneer we focussen op die bijwerkingen, weet dat er bewegingen zijn die nog steeds zeggen, ja, maar het heeft invloed op de menstruatie, het heeft invloed op de dingen, op hartritme, etc. Wij zijn in continu overleg met de NITAG, wanneer er vraagstukken zijn en NITAG zou zodanig informatie hebben, wetenschappelijke informatie dat het vaccin niet veilig is, dan zullen wij daarvan ook verwittigd worden. Tot op dit moment zijn die indicaties niet bij ons gekomen. Dus wij kunnen niet stellen dat een middel of een vaccin hier niet veilig zal zijn. Er zijn al miljarden mensen in de wereld die het vaccin hebben gehad. Toch? Maar er zullen een paar gevallen zijn, ja uiteraard, waar mensen misschien. Maar is de bijwerking wel direct te relateren aan het middel of zijn er andere oorzaken? Dus we moeten niet vergeten dat COVID ook een nieuwe ziekte is. Kijk, als je me over het mazelenvaccin bijvoorbeeld iets gaat vragen, mazelenvaccin bestaat al 80 jaren. Ja, dus dan kan ik u meer vertellen, maar ook COVID, u moet het zo zien, wij zijn de unieke generatie die een nieuw vaccin eigenlijk toegediend krijgen. In de hoop dat de besmettingen tegengegaan worden. En het is ook bewezen dat als het vaccin er niet was, weet ik niet wat de COVID-situatie nu zou zijn, anno 2024. Het is het vaccin, de public health interventie geweest, het vaccin, welke ervoor heeft gezorgd dat al die golven eigenlijk omlaag zijn gegaan. De intensiteit van besmettingen omlaag zijn gegaan. De mate van ziek worden omlaag is gegaan. En ik weet niet, als het vaccin er niet zou zijn, ik weet niet wat de situatie nu zou zijn. Dus dat. In die richting, minister, van vaccin. Omdat we weten dat eigenlijk als een vaccin wordt toegediend, de oudere vorm, dan is het 1 keer. Maar waarom is het bij COVID zoveel keren? Die booster? Nee, is niet waar. Nee, is niet waar. Waarom het zoveel keren per persoon moet krijgen? Ja, een kind die ingeënt wordt tegen bepaalde kinderziektes, neemt u maar het pentavalent vaccin. Het pentavalent vaccin bestaat uit 5, biedt bescherming tegen 5 infectieziektes. Difterie, tetanus, polio, kinkhoest, er zijn nog andere. En een kind krijgt in zijn levensloop, een mens krijgt in zijn levensloop in de eerste 6 jaar als het goed is, diverse prikjes. Dus niet één prikje, is DTP 1, DTP 2. Je kunt het natrekken, we hebben een nationale immunisatieprogramma, waarvan je ziet welk jaar bij de geboorte al poliovaccin. En daarna krijg je dus meerdere malen, opgezette tijden, een schema welke u moet volgen. Dus het is niet zo dat er maar 1 keer een vaccin. Zoals gele koorts bijvoorbeeld, er zijn discussies, is gele koorts 10 jaar of is het levenslang? Sommige mensen moeten na 10 jaar. Zoals tetanus, als u op een spijker hebt getrapt, tetanus biedt daartoe bescherming dat u niet de de difterieziekte oploopt, dus een bacterie, waardoor u geen amputatie krijgt of een wond dat niet geneest. En dat is per 10 jaar. Dus als u vandaag op een spijker hebt getrapt, of een roeste spijker, en u hebt langer dan 10 jaar terug uw klemprikje gehad, zoals mensen kennen klemprikje, dan moet u weer een booster krijgen. Dus het vaccin verzwakt ook op een gegeven moment
de effecten van het vaccin verzwakken ook. Het heeft te maken met herkenning van het lichaam. We bieden, er zijn ook diverse manieren van immunisatie, passieve en actieve immunisatie, waarbij u verzwakte of dode virussen toedient en het systeem gaat herkennen bij een nieuwe besmetting. Dus zo zijn er dus verschillende vormen. Dus COVID-vaccin, het heeft ook te maken met varianten en variaties en mutaties van een virus. Dus het zou zo zijn dat zoals het griepvirus, ik geef even een voorbeeld van het griepvirus, de flu-shot zoals we dat kennen in Amerika en andere landen, die wordt elk jaar weer een ander vaccin. Omdat er variaties zijn, mutaties zijn van het griepvirus. En dus je niet meer beschermd bent tegen die ene die je vorig jaar gehad hebt, maar het is een nieuwe welke circuleert, dus je moet een nieuwe prik krijgen. Hetzelfde bij COVID. Hetzelfde. Maar wetenschappelijk is er nog niet bewezen bij onderzoekingen. Net als wat u zegt, gele koorts, heeft een periode van 10 jaar. Maar wetenschappelijk is het nog niet bewezen bij COVID. Hoe lang dat eigenlijk... Omdat het een nieuwe ziekte is, we zullen ook in de toekomst zien hoe dat gaat uitpakken. Waarschijnlijk weten we na 50 jaar veel meer over COVID. Begrijpt u? Zoals we 50 jaar terug ook andere vaccins hebben gehad. Tast het je immuunsysteem aan Wat? als je bent geprikt met het coronavaccin, het immuunsysteem van de mens. Nee, het immuunsysteem wordt getriggerd. Het immuunsysteem, kijk, bij een infectie, eigenlijk bootst een vaccin een soort van een besmetting na. Ja, dus het is niet zo dat je dan voor het eerst, het is net als wanneer je op schietles zou gaan en je gaat op schietles, maar je gaat niet op schietles, maar je wordt overvallen een keer en je weet niet hoe je moet handelen. Dan ga je allerlei rare dingen doen. Zo, dat doet het lichaam bij een nieuwe besmetting. Wat die schietles doet, is die training, is dat het vaccin eigenlijk je al een beetje traint. Het lichaam een beetje traint van luister, er bestaat zoiets. Hoe ga je reageren? En dan begint het lichaam beschermende stoffen te maken. Want dan bij een herinfectie, dus bij een nieuwe besmetting of bij een besmetting, echte besmetting, dan heb je al die beschermstoffen in je lichaam. En daarom dat de mensen dan minder ziek worden, minder complicaties krijgen, et cetera. Zo werkt het vaccin. Het principe van vaccineren is het lichaam in staat stellen vooraf, dus preventief, beschermstoffen aan te maken, herkenningsstofjes aan te maken, zodat je bij een echte besmetting goed beschermd bent. En wat worden die Pfizer hebben gegeven? Op dit moment, ja, na de schenking, op dit moment hebben we geen vaccins. Dus bij de Pfizer zullen we dus ook Pfizer alleen hebben. Maar even ter afsluiting, minister. Het lijkt alsof we in een COVID-gallen zijn. Ja, dus eigenlijk er zijn er komen vaccins aan en ik wil mezelf als voorbeeld nemen. Ja. Ik ben bijvoorbeeld tot de 4e geprikt. Ja. Is het nodig dat je nog doorprikt? Ik kan u daarover niet specifiek, omdat ik zou moeten kijken naar uw kaartje, welk vaccin wanneer. Het beste is als ze er zijn. We gaan bij het BOG, bij de RGD zeker prikjes. Als u die informatie wilt, kunt u bij het BOG Medisch Centrum terecht. Voor die informatie, we zullen proberen, ik neem dit mee, vanuit mijn commissie mediateam, om aan te geven met het nieuwe vaccin welke personen in aanmerking komen. Maar als u specifieke informatie nodig hebt, moet u contact opnemen met de vaccinatiepost bij het BOG. Weet je waarom ik dit vraag? Want je hebt gewoon mensen die zeggen van ik ben tegen een vaccin. Ja. Het is goed dat u het uitlegt. Ja, ik zal ook mijn booster weer moeten nemen. Toch? Ik ga weer mijn booster halen met de nieuwe Pfizer vaccins. Dus bij de donatie, als het eenmaal kan, pak ik gelijk mijn booster weer.